communicatie van de centrale bank onacceptabel is. Wie zegt dat? De minister van Financiën van Sint Maarten, Marinka Gums. Zij stelt dat de communicatie van de centrale bank over het ontslagproces van José Jardim, die eerst werkzaam was als financieel-economisch directeur van de centrale bank en daarna directeur werd van Banco di Caribe. Dat gebeurde allemaal eind juni. Dat noemt zij onder de huidige omstandigheden onaanvaardbaar. De communicatie daarover. De benoeming is niet direct gecommuniceerd aan de aandeelhouders. We zijn pas achteraf geïnformeerd, aldus Gums. Zij laat weten dat pas in een brief op 27 juni de minister van Financiën officieel door de centrale bank werd geïnformeerd. Dat is veel te laat. De aandeelhouders moeten dat veel eerder weten, minstens een maand van tevoren. De gang van zaken roept vragen op en lijkt hoogst ongebruikelijk, aldus Gums. Ze uit haar ernstige bezorgdheid over het gebrek aan communicatie richting de aandeelhouders en noemt dit volledig onaanvaardbaar. Ze heeft hier ook al contact over gehad met haar Curaçaose collega, minister Javier Silvania. En ze stelt dat in een kleine gemeenschap zoals de onze tijdige en transparante communicatie, zowel naar de aandeelhouders als naar het publiek, essentieel is om misverstanden en percepties van partijdigheid te voorkomen. Op dat vlak heeft de centrale bank duidelijk tekortgeschoten, aldus Marinka Gums.